Nieuwe statenleden maken hun entree. En de boer-burgerbeweging doet dat op geheel eigen wijze. En verder in deze Zeeland nu. Spoor van donorvader lijkt naar Zeeland. En een kangoeroe opvoeden, inclusief buidel. Goedenavond. De leden van de Provinciale Staten van Zeeland zijn zojuist geïnstalleerd in het Abdijcomplex in Middelburg. 19 nieuwelingen maakten hun opwachting in de Statenzaal na de verkiezingen van 2 weken geleden. En dat ik mijn plichten als lid van Provinciale Staten naar eer en geweten zal vervullen. Johannes de Bad. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Cas de Zeur. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Dank u wel. Van harte gefeliciteerd en alvast een groot applaus. En in het Abdijcomplex is ook politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, gespannen gezichten daar? Dat viel wel mee. De installatieplechtigheid is zojuist afgelopen. Mensen legden de eed af of de belofte. Er wordt nu nog wat nageborreld. 39 statenleden zijn geïnstalleerd, want zoveel statenleden hebben we in Zeeland. En 19 van die mensen die zijn compleet nieuw. Die doen dit echt voor het eerst. En 9 daarvan, de overgrote meerderheid, is natuurlijk voor rekening van de boer-burgerbeweging. De partij die deze verkiezingen zo glansrijk won. En BBB maakt er nog even een punt door hier op het Abdijplein een hele bijzondere entree te maken. Welkom. Het ging net goed. Ja, het ging wel goed. Belangrijkste mensen. Ja, Marcel, wat gebeurde er vandaag nog meer? Nou, die nieuwkomers die zijn hier de hele dag geweest. Die kregen hun spullen, zoals een computer en een sleutel. En ze kregen ook les in internetveiligheid. En bovenal kregen ze ook nog wat les in het rijden en zeilen. Hoe het nou precies gaat in de provinciale democratie. De 19 nieuwe statenleden waren in groepjes verdeeld. Eén les ging over wat er allemaal fout kan gaan via het internet. We hebben toelichting gekregen op internetveiligheid, gebruik van wachtwoorden en hoe je daar veilig mee omgaat. En het boekje wat we gekregen hebben is van Daniel Verlaan, Ik weet je wachtwoord. Volgens mij een aanrader om te zorgen dat je goed je werk kunt doen en dat je dat op een veilige manier kunt doen. In een andere zaal kregen nieuwe statenleden computerles van scholieren. Vanmiddag worden we geïnstalleerd om 1 uurtje of 4. Maar het is gewoon heel goed dat we nu gedurende de dag deze dingen al krijgen, zodat we morgen echt aan de slag kunnen. Het moet allemaal veilig zijn, begreep ik beneden al, want met wachtwoorden en super beveiligd. Ja, daar word ik ongeveer een beetje zot van al die beveiligingen. Maar ja, goed, het hoort erbij en het kan niet anders. Dus ja, het zal zo moeten. Wat er op je afkomt aan administratie, aan ICT, hier de devices, hoe je moet stemmen. Het is allemaal in een digitale omgeving en voor mij helemaal nieuw. Dus het is heel veel als een spons opzuigen. Ja, en wanneer gaan wij, gewone Zeeuwen, nou echt iets zien of horen van die nieuwe statenleden? Nou, ze gaan echt morgen al aan de slag, werd al toegezegd in het filmpje. We gaan ze echt in actie zien op 21 april. Want dan is de eerste Provinciale Statenvergadering in nieuwe stijl. Dankjewel, Marcel. Een man uit Bulgarije is in hoger beroep veroordeeld tot 18 jaar gevangenisstraf voor de moord op Kees van Schaik uit Rilland. De man was volgens het Hof in Den Bosch de leider van een groep die de 65-jarige Van Schaik zo zwaar mishandelde dat hij overleed. In maart 2017 kwamen de Bulgaren naar de woning van Van Schaik om hennep te stelen. Hij had een kwekerij op zolder. Van Schaik verzette zich en werd daarna vastgebonden en zwaar toegetakeld. Zijn buurvrouw vond hem dood de volgende ochtend. De andere Bulgaren kregen eerder 17 jaar en 12 jaar cel. Zij gingen niet in hoger beroep. De leider dus wel. De straf van de 43-jarige man is nu een jaar langer dan eerder bij de rechtbank. Dat komt, zegt het gerechtshof, onder meer door zijn leidende rol en zijn houding tijdens het hele proces. Dat het afval van de kerncentrale door Covra wordt verwerkt, weet u waarschijnlijk wel. Maar er zijn veel meer plekken in Zeeland waar het bedrijf radioactief afval ophaalt. 75 om precies te zijn, in de afgelopen 40 jaar.
Covra heeft nu een kaartje gemaakt waarop dat precies te zien is. Deze kaart van Nederland is eigenlijk een antwoord op een vraag die ons heel vaak wordt gesteld. Namelijk, waar komt dat radioactief afval wat jullie ophalen nou eigenlijk vandaan? In Nederland hebben ruim 1000 bedrijven een vergunning om met radioactieve stoffen te werken. Bijvoorbeeld in de gezondheidszorg, maar ook in de industrie, onderzoek, de weg- en wegenbouw. Bij al die verschillende toepassingen die we nu kennen in onze moderne samenleving van radioactieve stoffen, kan radioactief afval ontstaan. En dat afval moet uiteindelijk naar Covra toe. Covra haalt op zo'n 2000 plekken in het land radioactief afval op om het hier in Nieuwdorp te verwerken. En die plekken staan nu dus allemaal op dit kaartje. Het is een einde van een tijdperk. De coronateststraten, zoals deze in Goes. Ze waren al dicht, maar worden nu ook allemaal afgebroken. Er blijft niets meer van over. En daarmee lijkt het testtijdperk definitief voorbij. Voor de medewerkers zelf, die hier duizenden wattenstaafjes in neusgaten hebben gestoken, is het een bitterzoet afscheid. Ja, het is heel onwerkelijk. Eerst staat het vol en nu wordt het helemaal afgebroken. Het is een bijzondere tijd voor ons geweest. Bijna 2,5 jaar lang. Blijven we elkaar wel zien? Ja, zeker. Zeker weten. Jullie hebben er een vriendschap aan overgehouden? Ja, zeker weten. We hebben heel veel met elkaar samengewerkt en samen geholpen. En een hele leuke tijd. Ja, elkaar geholpen en natuurlijk gaan we blijven contact houden. Later deze week zijn de teststraten van Zierikzee en Vlissingen aan de beurt. Halfzussen Esther en Michelle uit Limburg zijn op zoek naar hun donorvader. Uit DNA- en stamboomonderzoek blijkt overduidelijk dat hij Zeeuwse roots heeft. Maar verder dan een achterneef komen ze tot nu toe niet. Wij gingen bij de zussen langs om hun bijzondere verhaal te horen. Mijn opvoedvader overleed. Dat is al 10 jaar geleden ondertussen. We gingen zijn huis leeghalen en daar kwamen we een concepttestament tegen. Dus toen wilden we bij de notaris gaan opvragen of daar inderdaad een testament was. En mijn moeder had toen zoiets van, goh, ja, wat zou hij daarin gezet hebben? En misschien heeft hij daar wel iets in staan van, nou, ik onterf de kinderen, want het zijn niet mijn kinderen. Dus toen dachten we, nou, dan vertel ik het liever zelf aan ze, dat het niet hun biologische vader is, maar dat ze van een anonieme donor zijn. Mijn vader heeft het gewoon in 1 keer eruit geflapt, om het even zo te zeggen. Hij had een paniekmomentje. Mijn moeder is in 2019 overleden en hij is de enige die het weet of wist. En toen heeft hij het in 1 keer eruit gegooid. Want hij was gewoon bang van als hem iets zou overkomen dat het geheim mee zijn graf in zou gaan. Nadat Esther en Michelle het nieuws dat ze van een onbekende donor zijn hebben verwerkt, gaan ze op zoek naar hem. Zo schrijft Esther zich in bij een DNA-databank. De eerste match die ik had was eigenlijk meteen al een hele hoge match. Dat was een achterneef van de donor. Dus toen dacht ik, nou, dan ben ik al heel dichtbij. Maar eigenlijk kwamen we daar helemaal niet verder mee. Hij bleef mijn hoogste match en de rest zat allemaal wel in de buurt. Maar we kwamen niet dichterbij. En hoe dat komt, dat is nog onduidelijk tot nu toe. Eén ding is wel duidelijk. Alles wijst naar dezelfde richting. Alle matches die we hebben, komen wel van namen die afkomstig zijn uit Zeeland. Dus de kans is heel groot dat hij van Zeeland afkomstig is, daar gewoond heeft. Maar we vermoeden wel dat hij tussendoor verhuisd is naar het oosten van het land. De zussen zijn namelijk verwekt in een vruchtbaarheidskliniek in Oosterbeek, waar gewerkt werd met vers zaad. Daarom moet hun donor in de buurt hebben gewoond. Inmiddels zijn er 5 kinderen bekend van de onbekende donor. Maar na 2 jaar zoeken is de donor zelf nog steeds niet gevonden. Terwijl dat heel belangrijk is voor Esther en Michelle. Nou, voor mij is het heel belangrijk om ook het medische stukje. We hebben best wel een geschiedenis qua medische problemen in de familie. En daarbij vind ik het ook heel leuk om te weten, waar kom ik nou zelf vanaf? Wie is mijn biologische vader? Heb ik bepaalde kenmerken? Ik vraag me toch een beetje af wie ik nou eigenlijk precies ben. Ik lijk niet heel erg op mijn moeder. Dus ik ga er dan vanuit dat ik wat meer op mijn donorvader lijk. En niet per se dat ik echt een vader zoek. Maar mochten we hem vinden en hij leeft nog, dan sta ik natuurlijk wel open voor contact. Ik ben wel heel benieuwd. De zoektocht gaat dus verder. De man die ze zoeken is vermoedelijk tussen de 75 en 85 jaar oud en afkomstig uit Noord-Beveland. Op onze website leest u hoe u tips kunt doorgeven en daar staat ook een langer interview met de 2 halfzussen.
Een kangoeroe met een baby in zijn buidel is vooral een bekend gezicht in Australië. Maar in IJsendijken loopt nu een surrogaatkangoeroe rond, Erik Scherbijn. Met een buidelzak met babykangoeroe. De moeder van het beestje is dood en Erik, die zelf kangoeroes houdt, neemt nu de zorg op zich. De hele dag door loopt Erik Scherbijn met Blackie in deze buidel rond. De babykangoeroe wordt alle kanten opgeschud, maar dat is juist de bedoeling. Zo wordt het lichaam van de moederkangoeroe nagebootst en blijft de baby in leven. Erik is nu alleen geen moment meer alleen. Alleen als ik slaap niet. Dan ligt ze in een dekbed. Dan hangt ze. Ja, ze moeten hangen. Ja. Nou, als ik 's morgens wakker word, dan pak ik ze op en dan laat ik ze altijd maar schudden. Dus die moeder heeft gelopen en door dat lopen, dan gaan de darmen en alles gaat op gang en dan kan ze poepen en plassen. En de rest van de dag? En de rest van de dag hangt ze hier gewoon altijd maar aan mijn zij. En doordat ik een keer als ik één been verzet, dan krijg je die schok van die moeder. En dan is het goed. De andere kangoeroes moeten nog wennen aan de nieuweling, maar ondanks dat doet Blackie het hartstikke goed. Ik heb toch wel een bepaalde liefde voor zijn diertje. En als je die liefde kan overbrengen naar zijn diertje, kan zo'n beestje toch in een leven blijven. Ja. Erik noemt zichzelf nu opa van het kleintje en hij moet er nu nog 3 maanden mee lopen. En dat zorgt ook voor speciale momenten. Ze is op een maandtijd van 390 gram naar 730 gram. Dus dat wil zijn dat het goed gaat. Als je geluk had, zag je de zon heel even vandaag. Maar het was eigenlijk vooral zwaar bewolkt, met af en toe wat regen. Het was wel redelijk warm, met 13 tot 16 graden. Morgen is het regenachtig, vooral landinwaarts. En vrijdag wordt er nog meer regen verwacht. Tot zover Zeeland Nu. Meer nieuws vind je op de website en in de app. Fijne avond.